Dit is dan de Fit Rabbit sportvoeding. En dit is op zich wel een heel bijzondere sportvoeding. En je weet wellicht dat ik al heel veel merken en soorten sportvoeding getest heb. Maar deze is, en je ziet het al een beetje, bieten sportvoeding. En ja, het bestaat echt. En ik ga hem testen. Ik heb hem nog nooit getest. En ik wil je gewoon even meenemen in mijn eerste test van de sportvoeding. De zakjes lijken een beetje op die van Isostar met hetzelfde draaidopje. Nou, het is bietenmengsel, maar er zit ook suiker in. Natrium, sodium zelfs. En ja, proteïne. En nog wat ik niet helemaal thuis kon brengen, maar ik zal het even bijschrijven. In ieder geval is het dus geconcentreerd organisch bieten sportvoeding. Nou, laten we maar gewoon niet langer wachten, maar gaan testen. Dus ik zal me eerst even laten zien aan je. Oh, dat ging me net goed. En nu ga ik hem ook proeven. Ja, de smaak. Ik heb het nou dus op. Ik moest heel even proeven. Ik zou liegen als ik zou zeggen dat het super lekker is. Maar goed, je weet wellicht dat heel veel soorten sportvoeding niet super lekker zijn. Het smaakt wel echt naar bieten. Dus ik vind bieten eigenlijk wel lekker. Dus daar smaakt het wel echt naar. Dus in die zin wel een beetje wat ik verwacht. Het is wel ja, gewoon wennen. En ik moet er gewoon een paar keer mee gaan fietsen en mee gaan hardlopen. Sterker nog, ik ga er één meenemen met fietsen en eentje met hardlopen. Dus ik laat je dat nog weten hoe dat bevalt. Het is gewoon even wennen aan de smaak, denk ik. Want ja, op een of andere manier verwacht je als je zo'n gelletje neemt toch altijd iets heel erg mierzoets. Of iets zuurs. Soms een beetje cola-achtig. Maar niet de smaak van bieten. Dus gewoon wennen. En daar sta ik op zich wel voor open. Dus ik ga ermee fietsen en hardlopen. En ik laat weten wat ik eraan gehad heb. En niet alleen of het lekker is, maar ook over. Of ik merkte dat het iets deed met mijn duurvermogen bij die lange run of lange fietstocht. Maar het is in ieder geval de eerste ervaring. En dan wil ik je toch even laten zien van de Fit Rabbit.